Skate 3, dames en heren. 2009, damn. What? Yo, achievement voor helemaal geen flikker doen? The Ride Specialist. Maar dat past niet, dus dan is het The Ride Special. Vind ik ook goed. The Ride Special. Let's go. Aangezien we iets met skaten gaan doen, zie ik als een ride, dus The Ride Specialist. Met een gun. Hallo, lieve vriendjes. Body shape. Zo. You ready to rock? Hell yeah. Hell yeah. Als je nou afvraagt wie dat was, aangezien we de clubnaam Ride Specialist hebben, dan kan er maar eentje zijn natuurlijk. Living Coot, the Ride Specialist. Stay within 100 meters. Oh, dan loop ik al een beetje achter al. Met de shit. What the fuck? Hey, ik zie daar een arrow. Motherfucker, ik ga hierheen hoor. Ik zie een arrow. Wat is dit? Arrow time. Yeah. Oké, we hebben de missie gewoon gecheesed. Fuck yo. Hoe heet dat? Die shit. Ik weet de naam niet meer. Kom dan jongen. Easy shit. Ah, ja ja. Ruben Koo doing them trickies on that ass. Ja, dit is de Skate 3. Ik heb deze game gevonden voor 4 euro. Dat is nog iets. Ik heb op Marktplaats gekeken en andere winkels, gewoon gaming winkels. Die motherfuckers die vragen gewoon even 40 euro voor deze game. Nee, bitch. Easy. Grinding. Woo! Oh. Hey! Oh, daar is het. Hè? Motherfucker. Ga weg. En dan even één mooie trick om te finishen. Woo! Ik neukas. Employee number one. Ja. Oh, easy. Ik ben de meest professionele skater die hier te zien. Come on, man. Ja, doen deze. Mooi. Trasher, Ruben Koet, The Ride Specialist. En nou ben ik helemaal klaar met die dag lopen. Ja, ik had dus de meest geniale herinneringen van deze game. Het is een skate game. Maar je kan het ook serieus skaten, maar je kan het ook gewoon niet serieus gaan doen. En dat maakt deze game juist zo leuk. Iets wat de meeste skate games... en dan heb ik niet over de skate series, want de EA heeft deze series geabandoned. Ook al zijn er wel... hebben ze volgens mij wel geconfirmed dat er een vierde deel ooit komt. Maar dingen zoals Skater XL of zo hebben nooit eigenlijk dezelfde charm voor mij weten te pakken. Maar ja, deze game is gewoon legendarisch. Dit is gewoon geniaal. Rail grinding! Slap bling bling! Slap bling bling! Motherfucker! Woo! Damn! That motherfucker dead! Check dit. Woo! Coffin on your ass. Iets wat ik zo meteen ook ga doen. Alleen dan ben ik dood, snap je? That motherfucking dood. Of is het... Oké. Okay. Oh, de Super Ultra Mega Park. Ja, ja, deze kennen we nog wel. Tijd om even wat mijn skills te laten zien van skateness. Even mijn skateness tricks laten zien hier natuurlijk. Kijk, dan gaan we zo. En dan doen we zo. Woop! En dan doe je zo. En dan doe je even hier zo'n trick. En dan ga je hier zo'n trickje doen. En dan doe je hier zo. En dan doe je hier zo. Woop! Oh, en dan doen we zo. Kijk, en dan gaan we hier naar beneden zo. Kijk, man, jongen, dit is toch de beste skate speler die je ooit in je leven zal zien, of niet dan? Kijk, what? En dan doe je gewoon zo'n turn zo hier zo naar beneden. Kijk, dit heeft niks op. Laat maar. Yo. Wat is dit voor shit? Woe! Oh. Oké, okay, hier kunnen we wel een sikke stunt van doen, toch? Ja, ja. Daar is hij hoor. En dan gaan we hierheen. En dan... Slaplowski! Oh! Oh, kut. Kijk, dit wordt een gouden. Damn. Yo, dude. What the heck you doing out there?
Hou je bek of zo? Jongen, ik ben al even professioneel aan het zijn. Wat denk jij nou? Is het hier professioneel skate te zijn en dan ga jij mij die noob challenges geven? Dat denk jij wel niet. Kijk dit dan. Niemand is er goed. Laat maar. Maar wat zijn dat voor lame ass missions? Ik dacht dat even een legendarische game. Ik dacht dat even een. Maar ja, goed. Ik dacht, wat zijn er voor lame missions? Ik dacht, oh, we gaan even legendarische missions krijgen. Even zieke. Oh, damn. Damn! Maar neem ik. Oké, de camera placement maar niet aan. Oké, any trick. Slam, blam, blam. Any trick, verneuk ik het nog. Oké, hier is een trick. I own that shit. Of is het een race? Oh, dit is een race. Uw, dit zijn niet de challenges waar je skate voor moet spelen. Laat maar zitten. Yo, Ruben Koet, second place. Dude, I ain't accepting that shit. What the fuck you want? Fuck it, ik ga gewoon cheaten. Ik ga gewoon cheaten dit. Oeh, ja ja, nu hebben we de speed. Hans in de Flansie. Oeh, dat is clean. Ja ja. Oh, er zit een guy echt net... Hè? Oh, hallo, wat wil jij nou met je... Oh, oké. Okay. Nee. Waar moet ik heen? Waar is het einde? Ah. Oké, wacht. Die kunnen we wel killen doen. Als ik niet geraakt werd in die auto, hadden we het wel kunnen killen. Beter niet voor niets de right specialist. En dan kan ik hier niet aankomen kakken met niet te kill the time. Zie daar met easy shit, man. 0.16. Wij doen deze shit. Right specialist. Always on the... Moest dat echt? Moest dat nou echt? Ja, yeah, kijk, dit is gewoon nogmaals de reden waarom je de Skate 3 moet spelen. En niet shit zoals Skater XL. Of whatever die games heten. Gewoon door deze shit. Kijk, we gaan even van de bord af. En... Motherfucker! En dan... Motherfucker! Woo! Ja, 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 ja. Come on, dit is toch gewoon geniaal. Oeh. Wacht, hoe heb ik die andere challenge gedaan? Oh, of toch wel? Kill that shit. Heel leuk. Het geeft ook een beetje dat de game zichzelf toch niet te serieus neemt. Weet je wel, dat vind ik juist het leuke eraan. Aan die challenges. En daar vind ik ze dus ook gewoon grappig om te doen. Het is tijd voor wat query tricks op je les. Oké, we hebben een paar challenges gedaan. Dus nu ben ik gelijk de grootste skate 3-piece die je ooit zal zien in je leven. Die gewoon dit gaat doen, hier grinden. Oh. Oh shit. Damn. Let's go, skate down here. Oh, of dat doen, oké, dat werkt ook. Ja, ja, hier gaan wij dan. Woehoe. Yo. Oh. Nou, maar dat is geen goede trick. Dat is helaas een no good trickles. Oké, okay, hier op de buis. Ja, ja, coffin time. Woehoe. Damn, maar dan ga je hier nog zo overheen, over het gebouw heen. Oh, en even een trucje doen. En even een heuvel weer. Ja! Yeah! Eeuw. Natuurlijk moeten we dit doen, hè. Let's go! Nu werkt het sowieso. Bill anywhere, oké. Okay. Weet ik al precies waar ik ga bailen. Motherfucker! Dit is niet genoeg, denk ik, voor 90k. Of toch wel? Of toch wel? Ja, ja. We weten wel hoe je botten moet breken. All your base are belong to you. Damn. Was het echt? Dit is niet echt very right specialist hier. Oké, Ruben, als je dit doet... Mag even mij gaan in de Efteling. En dan word je eruit actief de Maximoris loop. Bitch! Jump the shark. Woo!
Oeh yeah, motherfucker, I did that shit. What? Oh. Wel bijna, nu moeten we het ook gewoon doen ook. Nu moeten de Sharky ook gaan jumpen. Niet als je er vanaf metert al. Oké, let's go. Ding ding, motherfucker. Even een dikke trick doen. Lots of rock blocks. Easy shit. Ik weet niet wat het is. Sick pictures on your ass. I see. Dus we moeten wat tricks gaan doen op deze spot. Target is 900. Oké. Dat moet wel easy te doen zijn. Kijk maar naar mij. Hotsy de flotsy. Oeh. We zitten dan nu al op 300 nog wat. Oh, dat moet vanaf hier zijn. Oké, dus zo. Bam bam. Yeah. Oh. Dat was geen 900. Slangen de bling blang. Slongen de bling blang blang blang. Oh, all that shit, beast mode. I am speed. Oeh, dit is trick. Hotsy flotsy, motherfucker. Ik ging onderuit die paal, ik wist dat dat ging gebeuren. Marketje zetten. Ik bedoel zo. What the fuck was dat? Dit is hem maar. Oké, dit is goed. Oké, lekker. Jump the roof. Tegen de paal! Oh, de bel gaat. Godverdomme, wie de fuck is er nou weer? Best wel goed, 5 minuutjes. Godverdomme. Beetje van die kleine kukkindje van. Hallo! Heb je ook statige flessen voor ons? Wij willen dat omzetten naar een goed doel! Ik denk je eigen zakken, vriend, godverdomme. Met een curvature onder de ass en dan. Dan grinden we hierop. Oh, perfect, perfect. Dan doen we even hier wat simpele tricks. Gaan we hier overheen. Pakken hier wat speed. Dan gaan we hier een backflip doen. Ledge hits. Reach the archway. Oh, dus dit is niet. Break your bones like you already know. Oh, dat is een ledge hit. Oh, je moet jezelf eraf pleuren en je moet een ledge raken. Oké, dat is easy. Ik ga even wat speed houden natuurlijk. Motherfucker. Bablimski, motherfucker. Slung, bang, pang. Pong, da, ping. Oké, een sloop is blijkbaar 2 ledge hits. Easy, man. Reach the archway. Oké, dus we moeten 2 hits doen en dan... Momentum! Oké, dat waren 2 ledge hits. Nee! Met die archway, motherfucker, helemaal niet! Nee! Nee! Oké, dat is 1 ledge hit. Waarom zijn het geen ledge hits? Kut spel! Nee! Zie, dat is een... Waarom zijn dat ledge hits? Wat is dit? Oh, Rubikoet, doe niet zo... Ik weet het, je bent aan het sterven, maar ga er wel even onder de archway. Weet je wat, fuck jullie. Fuck yo, motherfuckers. Motherfucker. Geen ene fucking ledge. Dat was een ledge hit? Dat was een ledge hit? Hé? Dat was een ledge hit? Yo! Yes! Finally fucking challenge home, motherfucker. Motherfucker! Blind gewoon! Fuck! In ieder geval bedankt voor het kijken van deze stream. Ik kap hem even voor vandaag. Wil je meer skates zien? Laat dan lekker weten en dan misschien doe ik dat. En dan zeg ik zoals altijd later, bitches. No coaster is too fast for him. No freefall is too high for him. No troll light is too intense for him. This is him. Ribbenkoet, the right specialist. Haha, we beginnen meteen met een hardline roll. Direct aan het begin van de baan. Voordat wij de lancering opgereden worden.